Mijn naam is Matthijs van der Boon. We zijn in het restaurant Haricot. Dat is mijn restaurant, ik ben de chef en eigenaar. We noemen onszelf een Franse keuken, waarin we de focus leggen op lokale producten. We hebben eigenlijk een gerechtje gemaakt rondom wolhandkrab, liever buikspek en daslook. We hebben het vlees van die krab, dat maken we fris aan met een chiliolie en limoen. En dan de scharen van die krab maken we een biesк. In die biesk garen we dat spek. Dus we doen hem eerst overnacht pekelen. De dag daarna spoelen we hem schoon en op 78 graden gaan we hem heel langzaam garen in die biesк. Dat duurt de hele dag. Vervolgens houden we die biesk over na het garen. Dat reduceren we tot een lak. Maken we die buikspek mee aan. Daarop komt een klein beetje venkel, selderij. En dan dat vlees van die wolhandkrab fris aangemaakt met een chiliolie en limoen. Overheen een vinaigrette gemaakt van sap van selderij, sap van venkel, hele fijn gesneden stelen van de daslook en een olie van de bladeren van de daslook. En als laatste hebben we de saus. Ook deze is gemaakt van diezelfde krabbenbiesк, waar dat buikspek ook in heeft gezeten. Opgewerkt met een klein beetje boter en diezelfde groene kruiden als in de salade.